In Hilpe Streekdrag demonstreren zo'n 40 pronkrieders en verskate priksliedes haar keuzen. Dit is echt een nostalgisch feest. Het jette ik een beetje bij Hilpen. Als terug de eeuwen heen hebben wij vaker dit soort ijsfeesten in hand. Ja, Hilpen heeft zijn eigen klederdracht, zijn eigen priksliedes. En uit de geschiedenis blijkt al dat er heel vaak van dit soort nostalgische ijsfeesten houden binnen. En dat probeer je wij, als het maar even kan, erin te houden. Door de minne waarsversissing komen er volle minder mensen op het evenement al als verwachten. Er zijn zo'n 100 taskorgers.